Goedemorgen. Kan ik je me echt een bestelling opnemen? Zeker? Ja. Een bakje koffie alsjeblieft. De nieuwe lunchroom, de verbinding in Veenwouden, had in de eerste maanden na de opening net te klein over bezoekers. De wienen van het Simmer rek aardig wat toeristen, die het oude stationsgebouw wel fine koenen. Het voldoet zeker aan onze verwachtingen. We gaan van de reizigers nog iets meer verwachten, he, van de to-go. Omdat het vrij druk nou is met de reizigers. Gaan we daar nog een beetje meer van verwachten. Alleen ja, daar moeten we misschien zelf nog een beetje meer aan doen. Maar voor de rest draait het gewoon geweldig. Bij de verbinding werk je meesken met een afstand aan de arbeidsmerk. Een van de werknemers van de eerste uren is Volkert Atema van Dokkum. Hij is de zoent het begin bij en vermaakt het best in de horeca. Ik ben meestal wel in de keuken en ik wil tussendoor wat in de bediening. En ja, de meesten kan je wat helpen. Hè? Wat vind je nou het mooiste en waarom bist je zo graag? Nou, ik vind het mooi om onder de meesten te wijzen en om nieuwe dingen te leren. Ja. Ja, Volkert is eigenlijk al langer als de opening bij ons. We kennen Volkert al heel lang. En Volkert had de hele voorbereiding ik meemaken. Dus Volkert is eigenlijk al wel, nou ik denk al wel meer dan een jaar. Komt er wel bij ons thuis en hij had me geholpen mee om alles je kleer te krijgen. We hadden vlier jezelf erin lijn met ons beiden. Nou dat is gewoon geweldig. Van Veenwouden is de nieuwe lunchroom een opstekker. Net alleen de reizigers, maar ook inwoners en bewoners van het Talmahoes komen geregeld even deel. Voor de meewerkers is het echt een mooie kans om haar te ontwikkelen. Dat die mensen gewoon meedoen kennen in de maatschappij. Kleinschalig en alle begeleiding nodig die ze gaan willen. En faciliteren in dingen die eventueel nodig binnen om hun naar de zin te krijgen. En dat ze bijvoorbeeld betjennen kennen. We gaan ervan uit dat de meewerkers hier werkje maken. Zo, we zijn geen knutsel- en kleurclub. We zijn mensen met hier aan het werk. En dat willen ze. En dat is het mooiste. Daar krijg je een hele grote voldoening uit.